Welkom allemaal, leuk dat je nog steeds kijkt naar de afleveringen van de Cultuurketting. En ik wil je graag aan iemand voorstellen, want aan de andere kant van mijn computerscherm zit Nicole Jurrissen. Dag Nicole. Hey, hoi Peggy. Hi. Hi. Nou ja, voor iedereen die zit te kijken, wie ben je en wat doe je op het gebied van kunst en cultuur? Mijn naam is Nicole Jurrissen en ik schilder op dit moment voornamelijk. En ik heb een ruimte gehuurd bij Stichting Cultura, waar ik ontzettend blij mee ben. Maar wat natuurlijk een beetje in deze tijd toch een beetje een rare gevoel is, omdat je zo teruggeworpen bent op jezelf nu in de coronatijd. En toen ik hoorde van deze cultuurketting, dacht ik van nou, dat is gewoon toch wel een hele leuke manier om toch iets te laten zien van waar je mee bezig bent. Normaal lopen er gewoon altijd mensen binnen bij ons en worden er allerlei vragen gesteld. Of met de andere mensen die ook een ruimte huren, heb je altijd wel gesprekken over waar je mee bezig bent. Ja, ik zit in België op een kunstschool, zeg maar. Daar volg ik de opleiding schilderen. Ik heb eigenlijk altijd van kleins af aan heel veel getekend. En sinds een jaar of 12, 13 heb ik het schilderen ontdekt. En met name het kleurgebruik, wat me enorm aanspreekt. Ja, want wat schilder je? Ik werk met allerlei thema's. En in feite heb je natuurlijk in de schilderkunst gewoon een aantal hele grote thema's. Hè, zoals landschappen en portretten en stillevens en noem maar op. En ik zit nu heel erg in de landschappen en met name de bomen. Ik ben begonnen met, in de tuin hebben we een aantal hele mooie platanen staan. Dat is eigenlijk mijn beginsituatie geweest. En van daaruit heb ik eigenlijk dat thema nu sinds bijna dik een jaar ben ik daarmee bezig. Ik probeer het nu ook af te ronden, maar iedere keer vallen mij weer andere dingen in, waardoor ik er toch weer mee doorga. En het is gewoon heel erg leuk om vooral met één thema bezig te zijn en dat heel erg uit te diepen. En het ook te verbinden aan de dingen die er gebeuren, zeg maar, in de maatschappij. Zo heb ik heb een vriendin bijvoorbeeld in Australië. En die hebben natuurlijk heel recent de bosbranden meegemaakt. En dat was voor mij aanleiding. Ik heb haar die schilderijen ook toegestuurd, tenminste met een foto dan wel. Om gewoon toch bossen die in brand staan, kapotte bomen, om in ieder geval dat hele desastreuze natuurlijk van die bosbranden in Australië weer te geven. Ik vind het heel leuk om bezig te zijn met ook wat maatschappelijke linken in mijn schilderijen, zeg maar. Ja, je hebt muzikanten die hun liedjes schrijven en muziek maken om een emotie naar buiten te brengen. Ja. En ook om een beetje te verwerken wat ze meemaken of wat ze zien om hen heen. Geldt dat voor jou dus ook met schilderen? Ja, dat is zeker, geldt zeker voor mij. Ik heb heel erg met name met kleur, dat het gewoon toch een emotie weergeeft. Ik merkte gewoon bijvoorbeeld met carnaval, dat de neiging, omdat je zoveel kleur om je heen ziet, is de neiging heel groot om dan ook meer kleur in je schilderijen te stoppen, zeg maar. En ik vond dat ik met name in die periode, in die paar weken, want de carnavalsfeest is natuurlijk niet alleen een paar dagen, maar dat is zo'n hele periode, dat ik daar heel erg met veel meer kleuren aan het werken was dan voorheen. En toevallig was ik pas met mijn dochter in het atelier en die zei van, oh mam, heb je die gemaakt toen de coronacrisis uitbrak? En ja, ook dat, op een of andere manier zit dat zo in je, dat gevoel. Heel weinig kleur, ook weer gewoon toch een beetje een apocalypsachtig schilderij is dat geworden. Dus dat speelt zeker een rol. Ja. Ik zie dat je midden in een verbouwing zit en we horen jouw man ook hard aan het werk volgens mij. Ja. Hoe sla jij je door deze coronatijd heen? Ik denk dat het dat met name ook het feit dat wat ik heel moeilijk vind is bijvoorbeeld dat de musea niet open zijn. Want ik heb altijd wel een of andere tentoonstelling in de planning staan. En wilde heel graag naar het Rijksmuseum, naar Caravaggio natuurlijk. Dat gaat niet door, dus je gaat gewoon op je vrije tijd, behalve het schilderen, ga je natuurlijk wat anders indelen. Maar ik merk gewoon dat ik in dat ritme, dus door toch regelmatig even naar het atelier te gaan, een uurtje te schilderen, 2 uurtjes, afspreken met de anderen dat we niet met te veel mensen daar zijn, want dat is natuurlijk niet goed.
dat mij dat ritme heel erg goed doet. En ook het schilderen zorgt gewoon toch voor een stukje, niet alleen afleiding, maar ook je kunt alles een beetje een plek geven. Want ik vind het ook niet alleen voor de mensen die het ook daadwerkelijk betreft, omdat je ziek wordt, maar ook de onzekerheid voor alle anderen, zeker ook voor mezelf, best wel heftig. Ja, precies. We kunnen kunst en cultuur aan iedereen aanraden om alles een plekje te geven en je emotionele binding te zoeken daarmee. Hè? Ja, zeker. Want je kunt natuurlijk, behalve dit dan bekijken, want dat is leuk, want dat is heel lokaal. Kun je ook, denk ik, via je computer gewoon zo ontzettend veel dingen doen. Er zijn heel veel musea die nu toch de digitale media nog meer gevonden hebben. Want je kunt bijna rondwandelen in een museum. Soms zie je zelfs bepaalde doeken veel beter dan dat je in een heel druk museum loopt. Dat heeft ook een voordelen. Ja. En er is zoveel te beleven, gewoon via internet. Maar ik merk ook andere dingen, want 2 van mijn 3 kinderen zijn nu thuis. Eentje sowieso, want die woonde nog thuis. Mijn andere, mijn dochter Julia is ook thuis. En ik merk met z'n vieren, dat je, en met de grote tuin die we hebben, dat we natuurlijk toch in een hele luxe situatie zitten. En dat allerlei oude spelen weer naar boven komen. We hebben weer gemonopolied, we hebben buiten weer gefrisbeed en gesjuddepoeld. En ik doe zelf heel veel schetsen, ook in de tuin, en tekeningetjes maken. En dan kom ik op die manier. En ik werk ook nog 2 dagen voor de gemeente. Vooral niet vergeten. Dat is natuurlijk ook, maar dat is ook van huis uit. En dat geeft ook wel weer een bepaald ritme natuurlijk. We worden creatiever dan ooit in deze tijden, Nicole. Ja, soms denk ik wel eens van wel. Van haken en breien naar allerlei dingen die je opeens gaat ontdekken, omdat je ze altijd al heel lang had willen doen. Tenminste, ik denk dat het zo werkt. Ja. Nou ja, ben jij nieuwsgierig geworden naar wat Nicole zoal maakt? Je bent heel erg welkom op Schoutenstraatje 8. Daar kun je haar werk altijd bewonderen en kun je ook even een praatje maken natuurlijk. Ja, en misschien vind je wel iets wat aan je vingers blijft kleven. Want sommige dingen vragen er gewoon om bij jou aan de muur te hangen of bij jou in huis te staan. En dan zie ik u heel graag bij de volgende cultuur.